We zien Op Prinsen und Kapel. ons liedje hit. Prins voor het leven. De prins zoet, dan kriebelt het van binnen. Want ik weet goed wie. Voor ons verdient een goed begin van het nieuwjaar Louis en Marielle Keltjes. Wat krijg de spotlight? Hallo, goedenavond. We zijn van All You Need Is Vastelavond en we zijn op zoek naar Marielle en Louis Keltjes. Dat zingen, hè? Nou, dankjewel. Hoi. Omdat Louis en Marielle altijd zeer betrokken zijn geweest, veel vrijwilligerswerk hebben gedaan. En ja, Louis sowieso omdat qua gezondheid problemen heeft gehad met sineren. En we zijn heel blij dat er weer dat er eraan geholpen is en weer in goede gezondheid verkeert. Een verrassing. Nou, een verrassing. Ja, er zijn een aantal mensen die jullie een leuke avond willen bezorgen in het begin van 2019. Hallo? Hebben jullie enig idee wie dat zou kunnen zijn en waarom? Nee. Nee, eigenlijk helemaal niet. Jij wel, Louis? Nee. Geen idee. Complete verrassing. Complete Surprise. verrassing. Ja, inderdaad. Het heeft een link met de vastelavond. Ja, dan zijn het de Kapel. Die draag je een heel warm hart toe. En ze geven inderdaad ook aan van ja, jullie hebben ons altijd gesteund door dik en dun. En ze gaven ook aan dat ze een nieuwe nier hebt gekregen. Ja. Dus ze hadden ook echt zoiets van ja, die moeten we in het zonnetje zetten. En die, Dat is mooi, dat is echt mooi. ja, Schitterend. ja. Ja. Dus ik mag jullie 2 kaartjes aanbieden voor het P&M Liedjesfestival Echt waar? in Kessel. Oh, wat leuk. Oh, chic, dank je. Dankjewel. Dankjewel. Dat zijn we jarenlang zijn we er nergens meer aan toegekomen natuurlijk, hè. En nou kunnen we alles weer, de draad weer oppakken. Ja. En dat vinden we heel fijn. Nou, Zelfs met precies. een pilsje erbij. Weliswaar eindigt weer, maar het kan dan toch weer. Ja, ja. Dat is toch, ja. Mooi. Ja, Mooi. als je maar geniet hoor. Dat doen we plukken de dag. Het is inderdaad fantastisch dat hij een nier heeft gekregen. Een jaar geleden. En dat hij nou weer energie heeft en dat we allemaal schone dingen kunnen doen. Nou, Dat zien we enorm dankbaar. Ja. Ja. Dit gaat voortreffelijk, moet ik zeggen. wat fijn. Dus ja. Dus dat is ongeveer een keer extra. Ik heb dat inderdaad jarenlang, eigenlijk gaan we kunnen doen, dat ik niet kon slapen. Van 9 jaar niet kon bewegen, niks meer, geen conditie meer, heeft niks. En nu is dat weer, ik ben zelfs wel aan het sporten, stevig geweest, dus dat wordt allemaal weg. Zo. Dus dan ik ga het aansteken, dus dat is goed. Mooi. Fantastisch. Fijn. Ja. Nou, Complete verrassing. Erg leuk. Dankjewel. graag gedaan. Ja, namens de Oud Prinsen. Dankjewel. Dank je. Graag gedaan. Hartelijk bedankt voor de leuke verrassing. We zien Op Prinsen und Kapel. En we wensen u een geweldig nieuwjaar en we zien u allemaal op 12 januari op het P&M Liedjesfestival in Kessel. Hey!